Sta je ook altijd te klungelen op de camping? Dat behoort vanaf vandaag tot de verleden tijd. Want vandaag laat ik je zien hoe je een voortent moet opzetten. Wil je meer video's zien? Abonneer je dan op ons YouTube kanaal. Hoi, mijn naam is Daniel en welkom bij Obelink. Voor we de voortent kunnen gaan opzetten, moet de caravan waterpas staan en moeten de pootjes uitgedraaid zijn. Het is raadzaam om voor de caravan een extra grondzeil te leggen. Dit grondzeil beschermt de voortent tegen beschadiging en het houdt de tent schoon. We beginnen met het opzetten bij het inschuiven van de tohtstrook. De tohtstrook vind je samen met alle andere tentaccessoires in het voortentdak. Nu kunnen we het voortentdak in de caravanrail gaan schuiven. Ik doe dit alleen, maar het is raadzaam om dit met minimaal 2 personen te doen, want dit werkt een stuk makkelijker. Nu we het dak op de juiste plek geschoven hebben, kunnen we gaan beginnen met het voortentframe. Als eerste gaan we de stokken op de juiste plek leggen. Begin met de hoekstukken, doe daarna de dakliggers, daarna volgen de staanders en vervolgens blijven alleen nog de tussendelen over. Deze caravan heeft geen vaste ogen. Ik plaats dus optionele SHS-clips op de dubbele pees om zo dadelijk de dakliggers in te kunnen hangen. Het is belangrijk dat de 2 buitenste ogen op een hoogte van 1,95 meter zitten. Het middelste oog plaats je uiteraard in het midden. Nu kunnen we de dakliggers in de SHS-clips gaan hangen. Doe dit voorzichtig. Tentstokken kunnen nare beschadigingen op de caravan veroorzaken. Nu zetten we de staanders in elkaar, plaatsen ze onder het tentdoek en we gaan ze verbinden met de dakliggers. Begin altijd met de middenste staander en zorg ervoor dat de voet schuin naar binnen staat. Zo hou je beide handen vrij om de linker en de rechterkant te doen. Nu kunnen we de staanders met elkaar verbinden door de tussenliggers te plaatsen. Ten slot plaatsen we de stokken van de bedluifel. Het frame, dat spannen we nog niet op, want we gaan eerst de voor- en de zijwanden plaatsen. De meeste voortenten zijn voorzien van 2 pezen. 1 pees om in de caravan te schuiven en 1 pees voor de optionele aanbouw.
Zorg er altijd voor dat de pees die aan de driehoek zit, de caravan ingeschoven wordt. Nu we alle wanden in de voortent geritst hebben, kunnen we de staandels overeind gaan zetten. Voor we de voortent kunnen gaan vastzetten met haringen, moeten we nog wel eerst eventjes de ladderspanners gaan bevestigen. Gebruik altijd het bovenste gat van de ladderspannen. We kunnen de voortent nu gaan vastzetten met haringen. Begin altijd bij de achterste twee hoeken. We zorgen ervoor dat de zijwand strak tegen de caravan gespannen wordt. Dit kun je bereiken door de haring iets onder de caravan vast te zetten. Deze haring zit nu in het derde gat van de ladderspanner. Om de voortent strak neer te kunnen zetten, moeten de overige haringen ook allemaal in het derde gat van de ladderspanner worden vastgezet. Dankzij de ingenaaide driehoek kunnen de zijwanden van de voortent ook bij schuine caravans recht naar beneden afgespannen worden. Nu zetten we de twee hoeken aan de voorzijde vast. Trek de hoek stevig aan, zodat de zijkant en de voorkant haaks op elkaar komen te staan. Nu zijn de ladderspanners aan weerszijden van de ritsen aan de beurt. Span de ladderspanners kruiselings over elkaar heen om de spanning van de ritsen af te halen. We kunnen nu van binnenuit het frame op spanning gaan brengen. Gebruik hiervoor een framespanner. Alle ritsen moeten tijdens het opspannen van het frame gesloten zijn. We spannen het frame op in 3 stappen. Als eerste zetten we het frame op de juiste breedte. Vervolgens gaan we het frame opspannen in de hoogte. En tot slot zetten we de dakliggers op spanning voor de juiste diepte. Zorg ervoor dat de staanders en de dakliggers evenwijdig aan de naden komen te liggen. Tot slot brengen we de dwarsstokken voor de petluifel op spanning. Tot slot zetten we de rest van de ladderspanners vast.
We zijn nu klaar met het opzetten van de voortent. De voortent kan nog wel van extra accessoires worden voorzien om deze extra stormvast neer te zetten, zoals bijvoorbeeld een stormhandset. Aan weerszijden van de Hypercamp voortenten zit een stormhandgesp. Hierin kan de stormhand ingeklikt worden. Zet een stormhand voor de juiste spanning minimaal 1,5 meter buiten de tent. Met een optionele stormstang kun je het frame extra ondersteunen. Heb je een grote maat voortent of sta je voor langere tijd op dezelfde plek? Dan is het raadzaam om extra dakliggers te plaatsen. Met een optionele verandastang kun je de voor- of zijwand tot halverwege openklappen. Nu je gezien hebt hoe je een voortent moet opzetten, kun je met een gerust hart op vakantie gaan. Wil je meer handige kampeertips? Kom dan eens langs in onze winkel of bezoek onze website orbelink.nl. Wil je meer van onze video's zien? Abonneer je dan op ons YouTube kanaal.